zeker zitten van. Ja. Wat moeten we eten? Zeker, dat is wel een chicken tour. Vroeg op, ja. Ik ben eens benieuwd wat dat allemaal gaat geven, hè? Ja, ik hoop dat Ramona dadelijk komt. Ja. Weet ze wat het is? Het is familie. Ik vertrouw het niet. Dat komt gewoon. Dat is familie. Ja, die familie. Die familie niet. Ja. Mag wel een advocaat? Ja, hoe zien die advocaten? Wacht erop, ze is het toch? Hier zie je dus de advocaat, hè? Ja, Mariage Kastelmans, Duo XL. Doris de 10 doe ik zo. Oh, we hebben nog een hè? Och, Tom. Stik voor dich, of We hebben dus alle 2 minuten. Mevrouw wat? Mevrouw Tilo. Doris de 10. Ja. Hier zie je wel goed, hè? Want dat zijn van nu, denk ik. We hebben een trackrecord, we hebben al 1 zaak gewonnen. Één Van de jaar. 14 gelukkig. Oh, goeie god, nog een weg. Maar Klinkt niet goed. je Klinkt hebt niet natuurlijk niks goed. ervan bergen. Nee. Je hebt geen Veel verkeerd zien er gedaan. om. Nee, dan maak u geen zeuren. Maar veel vragen is af. Boeren moeten via Heesie. Ja. Geen idee. Ja, vind je normaal gewoon gesproken in een dagvaarding of zo. Ja, goedemorgen dames. Goedemorgen. Ja, ik heb een geen uitgenodigd op mijn kantoor. En ik mocht de dagvaarding uitreiken. Maar helaas kan ik hem zelf niet uitreiken. Omdat Dorry een nichtje van me is. En in de wet staat aan dat dat niet mag. Ja. En aangezien er toch zwoer feiten gaan voorliggen, wil er weer... Zwoer? wil het Wiekertribunaal natuurlijk geen missers begonnen tot de dagvaarding wordt uitgereikt door iemand die dat officieel niet maakt. Daarom heb ik de collega uit Amsterdam laten komen Maar lekker. om u die dagvaarding uit te reiken. Ik begin nerveus te worden. Die ook. 7 duimen tot het goed afloopt. Nee. Dames, ik zal mij voorstellen, Spaargade, deurwaarder. Spaargade, deurwaarder. U heeft het al begrepen van Ramona. Ja. Ik ben uit Amsterdam gekomen om speciaal voor u de dagvaarding uit te reiken. Helaas niet in het Maastrichts. Ik zal hem in het Nederlands voordragen, maar voor het geval dat, zal Ramona vertalen. Oh, dat is veel. Ja, we wisten niet of je Hollands begreep. Ja, nee, niet altijd. Ja, daarom. Vandaag, 29 oktober 2016, ten verzoeke van het Wiekertribunaal, heb ik, Arthur Pieter Andries Spaargade, gerechtsdeurwaarder te Amsterdam, opgeroepen Dorry Satijn, Marie-Ange Kastelmans en samen optredend en handelend onder het naam Duo XL. Om op zondag 20 september 2016 om 2 uur 's middags in persoon te verschijnen ter zitting van het Wiekertribunaal, gehouden in het gerechtsgebouw in de Platte Zaal. Heeft u tot zover begrepen? Echt waar, want het is Hollands, hè? Ik weet niet of je dat begreep. En die advocaten, daar twijfel ik ook over of die dat begrepen hebben. Het is in ieder geval zondag 20 november om 2 uur in de Platte Zaal. Moet je op die daar zien. Met aanzegging dat, gezien zwaarwegende argumenten en diepgaand onderzoek verkregen in het circuit van waarheid, halve waarheid, achterklap en roddel, ten einde het doopseel wordt gelicht en zij de kans krijgen zich in het openbaar te verdedigen. De voorliggende feiten zijn: grove verwaarlozing van huis en haard met schade voor de gezondheid, matchfixing, misbruik maken van zwakke burgers door ongepaste en suggestieve dansbewegingen te maken, misbruik maken van zorgkosten en het promoten van een ongezonde levensstijl, het verkwanselen van het Limburgs erfgoed, dierenmishandeling van 2 paarden. En mitsdien zal het Hof van het Tribunaal hen flink aan de jas gaan, waarbij het volk van Maastricht en Wiek in het bijzonder hun sympathie kan uiten. Met aanzegging aan Duo XL dat zij zich tegen het bovenstaande kunnen verzetten, maar dat dit geen enkel nut zal hebben. Dat begreep je, hè? Daar heb je die advocaten voor. Maar het Hof zal erop toezien dat de ketel flink geschoren wordt en tot op een passende manier rechtsproken wordt. Verwens ik veel succes. Hierbij de dagvaarding voor u beiden.
Dat pot er van weg. Dat ook. Dat kunnen we ook Matchfixing is ook verkeerd geschreven, dus dat is allebei. Dus dat valt ook al zo'n film voor. Alleen met die twee dat zit me niet lekker. Maar, Suggestieve dansbeweging. Alsof je iets beweegt. ja, los. Geen hoor. Van de bal. Zeg, maar ik zal me ooit nu eens op een peert zetten, hè. Nee, dat is Dus zo'n dat denk ik volking, ja. allemaal aan. Andersom zou kunnen, Ik maar... heb wel eens op een kameel gezeten. Ja, en ja, die staan nu in een museum. Die staan nu in een museum. Waarschijnlijk is Zuid een dromedaris ontstaan. Dat denk ik Dat ook. is een goed, ja, wat erin.